bijna 2000 euro voor UNICEF-loop. Boekpresentatie Friet in de kliniek. Het is vandaag 14 april. Dit is het Pelemaasjournaal. De korfbalsters van Oranje-Wit gaven zondag op Sportvark Het Klaverblad koploper Zigo een pak slaag in de overgangsklasse A met 11-4. Met nog 3 duels voor de boeg bracht Oranje-Wit de achterstand op Zigo terug tot 2 punten. Maar heeft de titelkansen niet in eigen hand. De thuisploeg domineerde van de eerste tot de laatste minuut. Voor de rust werd al een voorsprong van 5-2 genomen. Na de thee liep Oranje-Wit uit naar een ruime zege. Ondanks de zege op de koploper blijft Oranje-Wit in de strijd om de titel afhankelijk van nog een misstap van Zigo. De Tilburgse club wacht in de resterende duels met ODO in ieder geval nog een zware opgave. Tegen die ploeg ging Oranje-Wit vorige week verrassend onderuit. Zondagochtend organiseerde UNICEF weer een grote sponsorloop voor de kinderen op het terrein van ATV Venray. Zij zamelden geld in voor het voorkomen van kindersterfte. Mike Teunissen nam de opening voor zijn rekening. Hij gaf 's ochtends het startschot. Teunissen vindt het bijzonder dat deze kinderen zich inzetten voor andere kinderen. Ik ben natuurlijk gewend om heel veel te bewegen, maar ik vind het ook heel belangrijk dat natuurlijk dat de jongeren dat ook doen en daar ook over denken. En dat er dan zo'n initiatief komt, daar kan ik dan alleen maar support aanbieden. En goed, dat ik dan het startschot mag geven, vind ik leuk. En dan hoop ik dat de kinderen daar nog een klein beetje steun in hebben. En dat ze gewoon lekker kunnen lopen en veel geld op kunnen halen. Want daar draait het natuurlijk allemaal om. En goed, dat ze dan daarnaast ook weer een sportieve morgen gehad hebben, vind ik ook belangrijk. Ieder jaar heeft UNICEF een goede doelenactie. Dit jaar zet UNICEF zich in voor kindersterfte. Onder de noemer We gaan voor 0. We gaan voor 0 staat voor de kinderen die onder de leeftijd van 5 jaar nog dagelijks 18.000 overlijden aan oorzaken waar je eigenlijk niet aan hoeft te overlijden. Vorig jaar lag daarbij de focus op het belang van medicijnen. Dit jaar gaan we vooral over schoon drinkwater. En de kinderen achter ons hebben allemaal gastlessen gekregen de afgelopen 2 weken over het belang van schoon drinkwater. En dat zij dus op deze manier met zo'n sponsorloop een steentje kunnen bijdragen. In totaal deden 4 scholen mee aan de sponsorloop. De Meulenbeek, de Stek, de Estafette en de Keg. De kinderen hadden ouders, opa's en oma's, zusjes en broertjes gevraagd om geld te geven. En als tegenprestatie moesten ze dan rondjes rennen op de atletiekbaan. Alle kinderen deden fanatiek mee. Waarom doe jij mee? Voor de lol en voor het kinderen. Dat hun niet arm zijn en andere mensen ook gewoon rijk zijn tegelijkertijd. En dat mensen gewoon mensen zijn. En dat hun niet doodgaan. Super knap dat iedereen hier rent, maar ik vind het van jou nog helemaal knap, want jij bent op je laarzen. Ja, ik wist op het begin niet dat ik mee zou doen, eigenlijk. Ze hebben net gezegd dat ik mee kon doen. Oké, en toen dacht jij, ik ga meteen van chic. Nee, ik had ze al aan vanmorgen, dus. Dus je bent eigenlijk op het laatste moment heb je je toch nog ingeschreven? Ja. En waarom doe jij mee? Omdat er 18.000 kinderen per dag sterven, dat vind ik te veel. De UNICEF sponsorloop was een succes. Uiteindelijk heeft het evenement bijna 2000 euro opgeleverd. De tafeltennisdames van Red Stars wonnen zaterdag de thuiswedstrijd tegen hekkensluiter Destatek met 8-2. Joan Arts en Lynn Martens behaalden de maximale score met winst in 3 enkelspelen. Miranda Jaspers schreef 2 enkelspelen op haar naam. Het dubbel Jaspers-Martens moest de zege aan de gasten laten. Door de zege kan Red Stars nog als derde eindigen in de tweede divisie A. Door een 8-2 zege op Smash uit Monster hebben de tafeltennisheren van Red Stars de titel in de tweede divisie D voor het grijpen. Naast de concurrent VVV verloor zaterdag met 6-4 van Entak. Met nog een wedstrijd voor de boeg heeft Red Stars nu 2 punten voorsprong op VVV. Vandaag is het autobiografisch boek Friet in de kliniek van Marit Brugman verschenen. Gisteren presenteerde zij het eerste exemplaar in Theatercafé De Artiest. In Friet in de kliniek vertelt Marit Brugman over haar herstel van anorexia. Op 18-jarige leeftijd ontwikkelde zij de eetstoornis anorexia.
Per 21ste moest Marit in kliniek in. Het autobiografische boek van de 23-jarige auteur heeft een duidelijk doel. Ik wil heel erg mensen helpen en steunen in de tijd dat het moeilijk is. En niet alleen patiënten, maar ook ouders, familieleden, vrienden, vriendinnen. Iedereen eigenlijk die in zijn omgeving iemand heeft met een eetstoornis. En dat zijn er veel, dat blijkt wel. Afgelopen week heb ik heel veel reacties gehad van mensen die zeiden: oh, ik ken ook iemand met een eetstoornis. En juist daar hoop aan geven, maar ook een, denk ik, realistische beeld van anorexia en een eetstoornis geven, dat is mijn doel. Maar ik heb gewoon superveel van je geleerd en jij hebt op een hele realistische manier mij weer leren voelen, mijn emoties weer leren uiten en ook weer leren eten. Gewoon weer boven de chips zitten janken bij jou en alles kon. En ja, jij hebt me echt een stuk heel erg veel geholpen om beter te worden, dus dank je wel. Na een korte speech overhandigde Marit het eerste exemplaar aan Danielle Dijkema, gedragstherapeutisch werker, die de Venrayse heeft behandeld in de kliniek. Danielle kan zich nog goed herinneren hoe Marit de klinische behandeling in Amstelveen inging. Marit kwam binnen volgens mij met, ik heb een beetje een probleempje en ik ben ook zo weer weg. Vervolgens is zij was een heel harde werker, heel trouw in afspraken, je wilde er echt 100% voor gaan. Dus kwam echt met moeilijke oefeningen aanzetten. Dat boek heet Friet in de kliniek. Nou, dan bedacht ze dat ze friet wilde leren eten. Dus dan ging ze dat heel vaak oefenen. Of chips leren eten. Dan ging ze dat heel vaak oefenen. En hoe moeilijk en hoe angstig ze daar ook van werd. Er waren veel bekenden bij de presentatie. Onder de aanwezigen waren natuurlijk ook de ouders, voor wie de ziekteperiode van Marit een moeilijke tijd is geweest. Zij hebben haar gesteund in het vinden van een goede behandeling. Op mijn verjaardag in 2010, daar begint het boek ook mee. Toen kwam ze bij me in de keuken staan en ze had het net zoals altijd heel erg koud. Ze hing aan de verwarming en toen zei ze: mam, ik geloof dat ik een eetstoornis heb. En toen dacht ik: ja, dit is het. En dat was voor ons het moment van: en we gaan er nu alles aan doen om te zorgen dat je beter wordt. Vandaag, een aantal jaren later, staat als een prachtige dochter op het podium hier. Hoe voelt dat? Ja, geweldig. We hebben onze dochter weer terug. En het heeft niets met kilo's te maken, maar gewoon dat ze het warme, blije meisje is van een aantal jaren geleden. En dat die weer terug is gekomen, dat is voor ons goud waard. Maar er waren niet alleen familieleden en vrienden die de boekpresentatie bijwoonden. Bijzonder was de aanwezigheid van 2 ouders van kinderen met een eetstoornis, die zich op dit moment midden in het behandelproces bevinden. Voor hen geeft het persoonlijke verhaal van Marit houvast om te blijven geloven in genezing. Dat geeft mij hoop en dat geeft mij vertrouwen. En we leven nu van dag tot dag. Maar als ik dit zie, dan denk ik van het kan ook goed komen. Dus dan heb ik, wat ik net al zei, hoop en vertrouwen. Het boek Friet in de kliniek is vanaf vandaag te koop in de boekhandels en op haar website. Op zaterdag 19 april is Marit 's middags bij Boekhandel van de Munkhof in de Hofstraat aanwezig om het boek te signeren. Koen Swinkels en Emma Essens van de Krutwis zijn de nieuwe Venrayse kampioenen stijldansen voor basisscholen. Het was voor de 3e keer dat de danswedstrijd werd gehouden. De finale was de afsluiting van het project Betere Kinderen door Stijldansen. Een samenwerking tussen Dansschool Jansen Dansmasters en de deelnemende basisscholen. De opzet en doelstelling waren in vergelijking met voorgaande jaren onveranderd gebleven. In een aantal lessen kregen de kinderen eerste beginselen bijgebracht van verschillende dansen. De lessen werden door Jorianne Jansen en Petra de Laroy in een modern jasje gegoten. In een afgeladen volle danszaal Jansen in Venray kregen Koen en Emma zaterdag de mooiste beker uitgereikt na een spannende finale tussen de leerlingen van de basisscholen De Meent, de Krutwis, Petrusbande en de Mariaschool. In de eindstrijd was pas na ruim 2,5 uur dansen de winnaar bekend. Uiteindelijk streden na enkele voorronden in de finale 6 dansparen om de hoogste eer. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog en naast wolkenvelden zijn er brede opklaringen. Morgen overdag blijft het vrijwel overal droog. Lokaal kan een lichte bui overtrekken.
Er zijn flinke zonnige perioden. Het wordt 's middags 12 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.